Ergens midden in het Friese Sneek, daar woon ik, daar ben ik geboren. Ik heb een eigen klussenbedrijf, dat mag iedereen wel horen. Ja, ik zong altijd, ik zit er gewoon in, ik weet het niet. Ik vind het gewoon prachtig om te doen. Niets is te veel voor Visser, elke klus doet hij met plezier. Krijg je een protte reactie van Meesker? Ja, een heel soort. Ja? Ja, positieve reacties. Ik wel eens wat dat ze zeiden van, vooral op een man die te mooi of zo is, hoor. Dan ben ik om 8 uur steek op mijn stijger toevallig. En dan zei de timmerman, ik heb die ook niet eens horen zingen. Nou, een man die is daar 8 uur, no? Is there something else you're searching for? I'm falling. Timmerman ziet er ik altijd al in? Ja, nou, uit hier middelbare detailschool toen hiek ik iets van, ik weet het net of dit wel wat van mij is. En nou, zei mijn huid van, nou, moest maar een test doen. Nou, er werd vroeger eerst van die testen op het arbeidsbureau. En nou, dan ben ik erheen gegaan en dan wie in een woord apart, denk je. En die moest ik uit elkaar halen en die moest ik erin elkaar zetten. Nou, toen zeiden ze, nou, je bent wel aardig handig, meneer Visser. Ik zei, de metaal of de houtkant. Nou, ik zei, doe mij de houtkant maar, want de metaal, dat koude spul, dat is niks voor mij. Hier ik al muziek. Ja, overal muziek. Muziek is gewoon, ja, als het nog vrolijk is, dan zit je in een downstemming, ja, zet maar wat op en het sleurt je er terug in. Of, ja, dat ervaar ik het tenminste. Dus voor mij is het heel belangrijk. Ik ben in de workplace. Ik heb boven ik nog een, ja, ik neem het aan mijn studio, mijn zangstudio. Die oefenen we zelf wat met de jongerij. En ja, we zongen maar in koorkaderen, man die te jongs. En Ties, die is, ja, dan zit Zangles Friesland, die hier dat, die ruimte. En ja, dan krijg ik zelf zangles. To show you something, to make you change your mind. Komt nog wel aan het timmeren daar? Ja, ja, dat is hoe het zeggen, hè. Nou ja, toen ik een orenbus kocht, toen heb ik er wel een tacht van, wat moet ik het nou in het Grutter opzetten of in het Leeds? Maar toen dacht ik van, laat ik het maar een beetje in het Leeds doen. Want anders dan denken de mensen dat ik eerst kom te jongen, voordat ik begin te timmeren. En nu is het zo van, ik kom eerst al om te timmeren en daarbij jongen. Ja, dat is toch wonderschoon. Is toch net liever in de muziek verhaald? Ja, wist, ik heb er wel eens ontacht, maar ik vind deze combinatie prima. Ik ben de klusser voor al uw wensen. Ja, ik ben Visser, de timmerman. Nou, krijg ik wat, net? Mooi nou.